Ja mensen, vorige week heb je mij aan het werk gezien bij het zwembad. Er lagen een paar tegels los en van het een kwam het ander. Ik zou daar graag gelijk verder mee zijn gegaan, maar het weer is er niet naar. We gaan binnen aan de slag. Hier in de cottage, de voormalige stal, onze gîte. Want het verhuurseizoen komt er weer aan. En ons beton ciré heeft wat aandacht nodig. Kijk, de bouwlamp staat al aan. Want hier in de badkamer hebben wij alles bekleed met beton ciré. Het nieuwe verhuurseizoen komt er weer aan. Er gaat veel gedoucht worden. Dus ik wil er zeker van zijn dat de hele douche waterdicht is om serieuze problemen te voorkomen. Ja, en het gaat natuurlijk vooral hier om de douchebak. En het verhaal begint met de kitranden. Want zo ongeveer elk seizoen ben ik hier de kitranden aan het vervangen. Waarom? Omdat natuurlijk in de gîte bovengemiddeld schoonmaken hebben de kitranden veel te lijden. Door de schoonmaakmiddelen, maar ook gewoon door de mechanische belasting van het poetsen. En ik wil natuurlijk dat het droog blijft onder de douchebak. Dus eerst gaan alle kitranden eruit. Maar voordat er nieuwe ingaan, is het beton ciré ook aan de beurt. Niet de leukste klus. Maar moet wel gebeuren. Here we go! Eerst nog even een deep clean van de beton ciré. Want nu heb ik nog kitranden. Dit is wel wat anders dan tegels van een betonplak afbikken. Ik ben trouwens wel begonnen met het vervolgstadium van het terras. Ik had vorige week gevraagd of jullie mee wilden denken met wat mogelijk de oorzaak is geweest en eventuele oplossingen. Nou, daar is weer gigantisch op gereageerd, dus dank jullie wel daarvoor. En ik zei het al in het intro, ik had graag gelijk door willen pakken. Maar ja, dan moet het weer wel mee zitten. En dat zit het niet. Dus daarom ben ik nu hier de douche aan het boenen. Is ook interessant op tv, of niet? Het beton ciré is schoon. De kraan en douchekop die staan inmiddels in een badje met azijn. En kunnen nu van nat werken naar droog werken. Het wegkrabben van de voegen. Eens kijken of we die er een beetje vanaf kunnen krijgen. Eerst mechanisch en daarna chemisch.
Here we go. Ik heb alle kit verwijderd. Ik kan je wel vertellen, het is een K-klus. En dan niet de K van kit, zullen we maar zeggen. Maar het is gedaan. Ja, en dan ga ik natuurlijk niet gelijk de nieuwe kit aanbrengen. Want ik zei wel aan het begin zo van ja, bij elk seizoen kan ik een nieuwe kitrand aanbrengen. Zo vaak is het ook weer niet, gelukkig. Want bij elke keer dat je de kitrand weg loopt te krabben, beschadig je natuurlijk ook het beton ciré. Wat dat betreft gaat dat een stuk makkelijker met tegels, kan ik je vertellen. En daarom ga ik mij even fysiek en mentaal voorbereiden op de volgende stap. Namelijk een nieuwe laklaag op de beton ciré. Dezelfde 2 componenten laklaag die er al op zit met 2 lagen. Er komt gewoon een enkele laag overheen om het weer lekker waterdicht te maken. En als die is uitgehard, kan ik de nieuwe kitranden gaan aanbrengen. En ga ik nou de hele badkamer opnieuw in de lak zetten? Nee. De douche, het werkblad bij het wasmeubel en de vloer. In de badkamer. Oh, en voordat ik kan gaan lakken, eerst even een schuurpietje eroverheen. Oh, wat ik nog vergeten was om te vertellen. Ik zei dus, eerst doe ik het mechanisch en daarna chemisch. En daar doelde ik op dit product. Ik had namelijk ooit een keer een YouTube filmpje gezien waarin een loodgieter kitranden ging verwijderen. Hij had zo'n potje met een kwastje en toen smeerde hij dat op de kitrand en dan zag je zo die hele kitrand verschrompelen. En dan trok hij het er zo vanaf. Ik weet nog steeds niet wat voor product dat was, maar het was in ieder geval niet dit. Want dit doet niet zoveel, eerlijk gezegd. Behalve als je echt al bijna alles hebt verwijderd en je smeert dit er dan op, dan is dat laatste hele kleine beetje, dat gaat er iets makkelijker vanaf.
heb ik het idee. En dat staat er ook wel op, résidu de joint. Dus echt de laatste residuen. Ja, dat is het dan ook wel eens een beetje. Dus geen wondermiddel, helaas. Heb jij wel de naam of type spul van het wondermiddel? Zet het dan even hieronder, want ik ben wel geïnteresseerd. Kunnen we nu echt gaan schuren?
En we hebben een nieuwe kitlaag. De gasten kunnen hier flink gaan spetteren dit seizoen. Nieuwe laklaag, de nieuwe kit. Waterdichter kan het niet, zou ik zeggen. Nou is het, terwijl ik dit afrond, is het dus vrijdagavond al over 6. Terwijl ik dus om 7 uur normaal de aflevering klaar heb staan. Dat is me dus deze week niet gelukt. Nou ja, het mogen duidelijk zijn waarom. Ik was nog niet klaar. Volgende week doe ik gewoon weer een nieuwe poging om wel op tijd klaar te zijn. En wie weet, ik hoop dat het weer mee zit, kan ik door met het terras bij het zwembad. Zo niet, nou, dan staat er gewoon weer een andere klus op het lijstje. Wil je weten wat ik volgende week ga doen? Volgende week gewoon weer kijken. En hieronder even abonneren. En vond je het een toffe aflevering, even duimpjes omhoog. Laat even een reactie achter. Zeker als je weet wat het wondermiddel is om de oude kit te verwijderen. Laat het even weten. En dan zeg ik tot volgende week. Fijn. Fijn. Het ruikt hier naar azijn.